echt aanraden. Dus ik denk dat dat wel een ding opgezet voor een kachelspraak die ik daar heb geprobeerd. Dit apparaat, Compex. Gaat goed? Jess, wie is dat? App. Wil je dat hebben? Maar het is heel heet, doe maar even blazen. Nee, je mag zo een stukje. Wij gaan lekker pizza eten. Jessie? Jessie, waar ben je? Waar ben je nou? Je wilt deze filet. Maar dit kan je niet zo eten. Dat moet op een broodje. Wil je nog een broodje? Oké, dan gaan we dat smeren. Dat wordt broodje nummer 5 voor vandaag. Dit is trouwens wel echt een aanrader. Dit is de vegetarische filet américain van Kips. En is hier echt een favoriet. Ik vind hem heel lekker. Maar deze hier vindt hem vooral heel lekker. Goedemorgen. Het is woensdagochtend. We staan voor Jester's schooltje. Die brengt mij nu even snel. Het is iets over 7:30. En wij rijden zo door naar Wijk. Daar gaan we mama en Han ophalen. Dan gaan we door naar Rotterdam. Daar word ik afgezet voor een pasafspraak die ik daar heb voor Beat. Dus het wordt een leuke dag. En ik vind het zo chill om weer even gewoon een dagje weg te zijn. Ik heb even moeite mijn broek over me bracer gekregen en alle spullen liggen in de auto. Dus ik ga meteen hopelijk een leuke pasafspraak hebben. Ik ben weer thuis van de pasafspraak. Hij is heel goed gegaan. En zo leuk om gewoon met mensen thuis een beetje een kijkje te krijgen. En met mensen op die manier in gesprek te blijven. Dus dat was leuk. Nu weer terug. En nu is het weer tijd om mezelf even aan de elektronen te gaan koppelen. Die heb ik gisteren dus van de fysio meegekregen. En is dit apparaat, de Compex. En die geeft soort elektrische schokjes door plakkers op je spieren. Om daarmee de spieractiviteit te ondersteunen en in mijn geval te activeren. Dus ik ga mijn brace afdoen. En daaruit is 2 kabels en een apparaatje en plakkers. Even kijken of de goede zijn. Ja. Het zijn dan plakkers die gaan erop. Nou, zoals je ziet ben ik aangekoppeld en deze plakkers geven dus nu stroomschokjes door aan mijn spieren. En je ziet hem dus ook trillen en dat moet ik dus hier met het kastje steeds verder opvoeren totdat hij genoeg doet. En dat moet ik even een half uurtje ongeveer doen. Hij gaat zometeen aan het werk. Dan gaat hij echt. Dit is de warming up. En dan gaat hij zometeen echt aan de gang. Zo, wij zijn de hele ochtend bezig geweest met werkdingen. Afspraken gehad op de zaak geweest voor bestellingen. En nu ben ik weer thuis. Jess ligt lekker te slapen. Die hebben we net van de opvang opgehaald. En ik ben nu nog even achter me. En te doen totdat Jess wakker wordt. En dan ga ik een middag met haar doorbrengen. Voor het eerst sinds 5 weken zitten we nu denk ik met mijn been. Dat we op vrijdag weer thuis zijn. Want Mau is morgen vrij en we hebben morgen verjaardag. Dus dan rijden we morgen daarheen. Anders wordt het wel heel erg dubbel. Oh ja, en als je denkt waarom ligt die meid toch altijd in de bed? Ik heb de hele ochtend dus nu zijn we op pad geweest. Heb ik in de auto gezeten met mijn krukken gelopen. En dan is de pijn gewoon echt heftig.
Dus dan kan die in bed even goed plat liggen en even een beetje rust pakken tussendoor. Die? Ja. Dansen! Kun je nog dansen? Zullen we de jazzband even luisteren? Ja. Kijk, dan moeten we deze hebben. Ga jij dan dansen? Komt ie, hè? Dansen! Ba-da-ba-da-bam-bam. Ja, is dat zo? Hé, je borstel. Zet die daarin? Die haren maar kammen. Goed zo. Even wachten, want het is heel heet. Dat ga ik zo even klein snijden voor jou. Oeh. Oh, dat gaat er gewoon meteen in. Dat is warm, schat. Hier een beetje kaas nog. Zo. Oh. Jessie? Waar ben je nou? Jessie, waar ben je? Ik kan je niet verkeken. Ben je even stil? Het is weer tijd om te gaan elektroschoppen. Dus ik ga mezelf weer aansluiten. Jess ligt op bed en vaatwasser loopt. Dus ik ga mezelf weer aankoppelen. Nou, dit was weer een heel rustig weekje, maar wel met een paar kleine vooruitgangetjes. In ieder geval wil ik je bedanken voor het kijken naar deze vlog. En ik hoop natuurlijk dat je volgende week weer kijkt. Dankjewel. Doei doei.